Kikker in gevoor. Aan raand van vijver zit een kikker behoorlijk op een blad. Hij waapt zok in het zonnetje en doet zijn ogen even dicht. Dat haar beter nooit down kent. Een eentje wieder loopt Finn met een emmer en een schepnetje aan een hele lange stoel. Hij is op zoek naar levend materiaal voor zijn spreekbeurt van vandaag. Ja, door bij vijver zucht een kikker. Heel voorzichtig komt er dichterbij. Dan, zo snel dat je het niet eens zien kan, zwiept het netje door de lucht. Dat valt precies over het kikkertje heen. Finn stopt hem in emmer met wat water, steun en blad. Nou snel naar schaal. Het netje ligt vergeten bij vijver. Precies op tijd loopt Finn klas in. Na het hoofdreken en de toversom mag er voor klas komen. Mijn spreekbeurt gaat over een kikker, zegt ze. Elke dag loop ik langs een vijver en daar zitten er een stuk of wat. Zo kwam ik op het idee. Ik heb hem metbracht. Hij heet Kasper. Of, nou ja, zo noem ik hem in elk geval. Dan begon het te vertellen over de daaitjes. Over het liefke, de bijzondere ogen, hoe ze ademhalen, hoe ze leven, wat ze eten, hoe ze overwinteren en welke gevaren ze tegenkomen. Echt slopen kennen ze volgens mij nooit. Er is altijd wel een ooie voor op zoek naar een kikkermooltje. Maar dat is niet het enigste gevoel. Mensen zijn ook een bedreiging voor deze beestjes. Daarom laat ik hem straks ook weer los. Dan let Finn de emmer rondgaan. Zo kun je Kasper als goud bekijken. Let vooral ook op zijn stake poten. Die hebben hem red dat we in de snorvel van een ooievoer zat. Emmer verhuist van het ene naar het andere toveltje. Opeens gaat het gruwelijk mis. Finn stroekelt over zijn eigen fouten en begint te strompelen. Emmer schudt hem goed aan en valt op grond. Het water sputtert alle kanten op. Steun rolt voort en Kasper springt eruit. Voort is er. Voort is een hoop lawaai in klas. Kinderen reden door mekaar en sommigen kroepen op tafel. Het duurt even voor het weer rustig is. Allemaal naar boeten, kommendeert Finn, dan kan ik Kasper zoeken. Maar die is in geen velden nog wegen te bekennen. In alle tumult is er voortkropen onder een van de kassen. Daar zit er nou en houdt alles in de gaten. Ondertussen dreugt zijn vel al erg uit. Het moet niet te lang duren, als is zijn leven in gevaar. Dat weet Finn ook. Hij zucht dus diep. Dan gaat er aan het werk. Eerst flauwe dreug mokken en steun we bij mekaar zuigen. Die gewoon weer in emmer met een beetje water en het blad. Emmer zet Finn midden in het lokaal met bordliniaal de schuinsting aan. Hij mokt hem een beetje nat met een vochtige douk en legt een lome droger op steen. Dan gaat de zelf ook naar boeten. Hopelijk waakt zijn plannetje. Het duurt nog een zijdje, maar dan komt Kasper voorzichtig onder kaast voort. Zijn velletje jeukt verschrikkelijk. Hij heeft dorst en hij heeft honger. Hij moet naar het water. Kijk, daar ligt wat, ontdekte. Een spronkje wieder vinden nog meer. En hupke wieder nog weer wat. Zo klimt Kasper al dichter naar raand van emmer. Plons! Smak! Vort is droger. Het is lukt. Kasper zit weer in emmer. Breng hem vort maar weer om, Finn, zegt juf. Of nee, nou Peter, wie gaan allemaal met? Dan doen we tekenles de vort achteraan. Lekker boeten in het gras.
In optocht gaan ze even loder naar vijver. Eerst let ze Kasper luis. Hij springt enthousiast onder water. Zijn leven is weer red. Dan mouten kinderen allemaal een stees uit. Teiken de natuur, vertelt juf. Douw dat in stilte en douw dat secuur. 'S Middags hangt ze alle teikens op in klas. Doedhomels, libelles, kikkers, boom, viever, een salamander, een ooievaar, een kroonvogel, een reiger, muur hong er vol met. Het schepnetje staat in een hoek van het lokaal. Finn, dankzij die is Kasper red en zitten we nou in schaal in natuur. Mooi doen.